CJ Knowles. Surinaamse sporters hebben het de afgelopen periode bijzonder goed gedaan in het buitenland. Onze atleten zijn teruggekeerd met bronzen, zilver en gouden medailles. Ik heb het over de Special Olympians, maar natuurlijk ook op Thai-boxgebied hebben we een wereldkampioen in huis. Het is natuurlijk gepast dat deze atleten, deze helden, door de overheid worden geëerd. Dit gebeurde in het Lucky Twins restaurant op dinsdag 26 maart. Samora, gefeliciteerd namens Suriname. Je hebt meegedaan aan de wereldkampioenschappen Abu Dhabi. Hoe vond je, wat is je ervaring? Ik vond het allemaal leuk. Ik vind Abu Dhabi leuk en ik wil meer gaan. En ik heb echt mijn best gedaan. En ik wil meer goud scoren volgend jaar weer. Op welke onderdelen heb je meegedaan? Brug. Evenwicht balk en springen en kunstige kites. Toen je hoorde dat je medailles hebt gewonnen, wat ging er in je om? Ik kan dromen om een goud, heb ik gedroomd, maar ik moest nog een goud krijgen. Maar ja, ik heb toch mijn best gedaan. En volgend jaar weer meer scoren. Meneer Gessel, de Special Olympians, die hebben de zon extra laten schijnen voor Suriname. 6 gouden medailles, 6 zilver en 3 brons. Wat kunt u ons vertellen over de voorbereidingen naar Abu Dhabi toe? De voorbereidingen, dan moeten we helemaal terug gaan naar 2015, toen we in Los Angeles hebben deelgenomen aan de Wereldspelen ook. Daar hadden we toen 42 medailles gehaald en we hebben bij terugkeer zo direct begonnen om te werken aan een selectie. We hebben ondertussen dan nationale wedstrijden georganiseerd waarbij een heleboel kinderen, 150 kinderen met een beperking, hebben meegedaan. En daaruit hebben we een selectie gemaakt en die selectie hebben we steeds verder uitgedund tot deze eindselectie van 13 atleten. Wat zal dan de volgende stap zijn voor de Olympians? Nu zijn we terug uit Abu Dhabi en Dubai. En eigenlijk zeg ik altijd, we gaan gewoon door met waar we altijd mee bezig zijn. En dat is sport verschaffen voor mensen met een beperking. Dus de trainingen beginnen straks weer. En de volgende is de Wereldspelen in 2023 in Duitsland. Natuurlijk fantastisch, want het was natuurlijk helemaal geen makkelijke opgave. Kijk, op het moment dat je als klein land, Suriname, of welk land dan ook, afreist naar Thailand, dat is een mekka van het Thai-boksen, ja, dan moet je ontzettend veel lef hebben en durf hebben. En je moet een bagage hebben aan technieken en overdosis, zelfvertrouwen. En daar zijn trouwens al onze vechters mee weggegaan, om dat op de eerste plaats te zeggen. Maar ja, je komt in een pool terecht van 48 landen, ruim 300 vechters, je draait 4 tot 5 wedstrijden om tot een winst te komen, om tot een medaillist of een belt te komen. Dus ja, dus het eist natuurlijk heel veel van je lichaam en van je inzet. En ja, we moeten zeggen, we waren super blij toen we zeiden van er kwam weer een medaille naar huis. We hadden echt gehoopt op goud en we hebben dat natuurlijk binnen kunnen krijgen. Wat is bekend van de voorbereiding van Nigel in het bijzonder? Nou, wat we weten dat Nigel een hele fitte jongen is. Hij is aangesloten bij First Class Boxing hier in Paramaribo. Ze hebben de stijl om keihard ervoor te gaan te boksen. Dus hij is heel goed in een goede conditie gegaan. Ze hebben heel veel gewerkt op de elleboogtechnieken. Maar ja, weet je, op een gegeven moment zie je de andere teamleden hebben verloren. Omdat elleboogtechnieken je niet in een jaar leert. Dat zijn dingen waar ervaring bij komt kijken. Maar in zijn geval heeft hij het uitzonderlijk gedaan. Dus zijn voorbereiding was goed. Het zat goed tussen de oren. Hij heeft een goede coach erbij gehad. Dus ja, dat kan alleen maar leiden tot een gouden medaille. Wat staat op het programma voor de Thai Boxbond? Nou, sowieso gaan we terug naar de tekentafel. We willen sowieso volgend jaar weer meedoen aan de wereldkampioenschappen in Thailand. Dus dat is natuurlijk over een jaar, als we kijken naar komend jaar. Maar dit jaar hebben we zeker bijna elke maand, bijna
uiterlijk anderhalve maand hebben we een evenement, zodat onze jongens ervaring blijven opdoen. Dat ze de roest eruit halen wat ze nu hebben vanwege het stilzitten. En dat we daarop meer nieuwe talenten kunnen genereren. Dus we gaan wat de structuren betreft, de organisatiestructuren aanscherpen, verbeteren. En we gaan ons meer richten op het pushen van de vechters. Dat het tussen hun oren goed zit, dat ze allemaal een kampioen kunnen worden. Maar we wijzen het maar weer. Hè. Hoeveel moet er meegaan? Het liefst zoveel mogelijk, maar je begrijpt, we zitten wel in een moeilijk financieel pakket de laatste tijd. Dus als we bijvoorbeeld met een delegatie van 10, 12 man weg kunnen gaan komend jaar, dan zijn we top. Dan maken we nog meer kans. Want als je meer in meerdere pools kan inschrijven op basis van gewichtsklasses, dan maak je ook meer kans. Wat ik wil aangeven is dat ik als voorzitter van de Thaiboxbond heel erg blij ben met onze vechters. Heel erg trots, want je ziet dat we als klein land ons enorm hebben ingezet de laatste jaren. Je ziet dat de vechters van hier naar hier zijn gegroeid de afgelopen paar jaren. En dat heeft echt te maken met het aantal evenementen dat we op jaarbasis doen. Dus we zijn ongelooflijk trots op onze jongens. En dat ze Suriname op een verschrikkelijk mooie en waardige manier hebben mogen vertegenwoordigen. En nog een heel bijzonder moment is dat we Saraya Truideman, die is ook meegegaan als vrouwelijke scheids- en jurylid. En ze heeft daar ook weer zichzelf geupgrade. We hebben dus meteen een capaciteitsversterking gedaan. En ze heeft natuurlijk ook de laatste finalistenpartij bij de dames, heeft ze ook mogen scheidsrechten en juryen. Ze heeft een great job gedaan. Dus we zijn een en al trots. Belies, je hebt Suriname trots gemaakt met goud en zilver. Hoe vind jij dat zelf? Vrienden, ik vind het geweldig. Ja, geweldig. Maak mijn land blij. Ja, prestatie. Ben ik ook blij. Want ja. Had je verwacht dat je naar Abu Dhabi zou gaan om met medailles terug te komen? Nee, ik had ook niet verwacht dat ik goud zou behalen voor verspringen. Want op de training is het springen, ja. En je hebt goud behaald op verspringen en je zilver? 100 meter sprint. Ja. Was het zwaar om tegen andere Olympians of tegen andere Olympians te vechten voor een medaille? Nee hoor, ik ben het al gewend. Ja. Hoe lang heb je getraind? Bedoelt u in Suriname? Ja. Voordat je naar Abu Dhabi bent gegaan? Wauw. In een week train ik 3 dagen. En we moesten elke dag. Nee, niet elke dag. Weet ik niet. Maar je hebt wel zwaar getraind? Ja. Wat wil je na vandaag doen? Nadat je deze medailles hebt behaald voor Suriname, wat is jouw volgende stap? Om door te gaan. Om Suriname nog blijer te maken. Om meer medailles voor Suriname te brengen. Ja, ik blijf sporten. Ja, want ik ben blij met mijn prestatie wat ik heb behaald. Want ik had het echt niet verwacht. Ja. Vind je het een geweldig idee van de overheid om jullie Special Olympians te huldigen? Ja, natuurlijk. Had je dat verwacht? Nee. Heb je misschien een boodschap aan andere Olympians die niet zijn meegegaan naar Abu Dhabi, maar nu jullie medailles hebben behaald, ze toch getriggerd zijn om medaille te behalen? Wat is je boodschap? Ze moeten gewoon blijven trainen. Ze kunnen ook een keer aan de beurt komen om met ons naar het buitenland te komen. Ja, ook om medaille te behalen. Ja, dat is mijn boodschap. Directie, sport en jeugdzaken, meneer Ebu Jones, de voorzitters van de verschillende bonden, maar bovenal de sporters. Laat me dit zeggen, ik ben bijzonder trots op jullie. Als ik zie dat we met een delegatie van 13 zijn vertrokken en we zijn teruggekomen met 15 medailles, waarvan 6 goud, meneer Gessel, 6 zilver en 3 brons. Het doet me bijzonder goed en ik denk dat elke Surinamer trots zal zijn op jullie. Toch, wanneer we 191 landen en als klein land met een kleine delegatie participeren en met zoveel medailles terugkomen. Ook wil ik feliciteren de Thaiboxbond met Nigel Deel, die vanwege ziekte hier niet kan zijn.
presentjes sturen we allemaal mee met jullie, Ilonka. Ja. Maar ook wil ik bedanken de begeleiders, de... Minister, de Surinaamse overheid, in dit geval het ministerie van Sport en Jeugdzaken, heeft gemeen om de atleten die het zo goed hebben gedaan voor Suriname in het buitenland te huldigen. Zal het daarbij blijven? Laat me zo beginnen. Ik wil allereerst de totale Surinaamse samenleving feliciteren met het resultaat. Zal het hierbij blijven? Nee. Ik moet zeggen dat wij van het ministerie van Sport en Jeugdzaken een hele goede samenwerking hebben met de heer Gessel van de Special Olympics en ook met de Sutaibo. Dus wij proberen overal te helpen waar we kunnen helpen. Ik wil gelijk benadrukken dat helpen niet altijd te maken heeft met geld. Dus het kan ook in een andere vorm. En dat, die samenwerking hebben we tot nu toe met de verschillende bonden en dat zullen we zeker voortzetten. De reis van deze atleten is niet vlekkeloos gegaan. Heel veel problemen nog in de beginfase, maar uiteindelijk zijn ze afgereisd. Op welke manier is het ministerie van Sport en Jeugdzaken ingekomen? Het ministerie van Sport en Jeugdzaken had een toezegging gedaan voor een subsidie van 100.000 SRD. Vanwege administratieve redenen, om het zo te noemen, is dat niet gelukt. Maar ik heb bij hun terugkeer heb ik gekoppeld met de minister van Financiën en ik heb gevraagd dat ze alsnog in aanmerking komen voor de gelden. Zodat ze ook, want u weet, er is een vervolgtraject, dus dat geld hebben ze hard nodig. Dus we doen er alles aan dat ze zo snel als mogelijk kunnen beschikken over de gelden. Het is overduidelijk, minister. U heeft sporters, bonden, organisaties nooit in de steek gelaten als het gaat om ondersteuning. Maar als we kijken naar deze groep, de Special Olympians, ze worden nu al genoemd de helden van Suriname. Zal er binnen het beleid van het ministerie misschien extra aandacht geschonken worden aan deze groep? Laat me er dit van zeggen. We proberen, dat hebben we vanaf het begin al geprobeerd. En als ze nou met een delegatie van 13 weggaan en met 15 medailles terugkomen, zeg dat al. Wat er allemaal in ze zit. Dus we hebben, zoals ik het net heb aangehaald, een hele goede samenwerking en dat gaan we voortzetten. Alleen kan ik het nu niet echt gedetailleerd aangeven hoe en wat. Maar die samenwerking is er en we zullen ze zeker niet in de steek laten. Wat ging er nu om, minister, toen u hoorde van x aantal atleten, maar nog meer medailles dan het aantal atleten? Wat ging er nu om? Ik moet zeggen, ik was heel erg trots en ik denk elke Surinamer zal... Je kan gewoon niks anders, er kan niks anders in omgaan dan trots zijn. We hebben 15 medailles waarvan we 6 goud, 6 zilver en 3 brons hebben binnengehaald. Dus het is een bijzondere prestatie. Ik zeg altijd, wij als klein land, we zijn altijd met een hele kleine delegatie. Maar we drukken onze stempel op de wereldkaart. En dat is een heel bijzonder gevoel dat je krijgt. En ik denk dat dat gewoon bij elke Surinamer zo is. Wanneer je ziet dat een atleet zo met die Surinaamse vlag rondloopt, je krijgt, het is gewoon een moment waar je kippenvel van kan krijgen. Zo trots ben je. Ja, tot slot wil ik ook Nigel Dale, die ons land heeft vertegenwoordigd tijdens de World Muay Thai kampioenschappen in Thailand, feliciteren. Hij is ziek, dus ik wens hem van deze plek uit heel veel beterschap. Ik wil ook de heren Tosh van Dijk en Miguel van Assen. Miguel van Assen is geëindigd op de tweede plaats al voor hinkstapspringen in Cuba. Ik wil de heer Tosh van Dijk van harte feliciteren. Die heeft zich geplaatst voor de Pan-Amerikaanse Spelen. En de vrouwelijke worstelaar, kan niet zo snel op haar naam komen. Neyman, van harte feliciteren. Zij heeft ons land vertegenwoordigd in Barbados. En ook de dames Sandrina Hunsel en die dame Brunings die ons hebben vertegenwoordigd in Argentinië voor beachvolleybal. Van harte, kijk,
deelnemen is op zich al een prestatie. Hè? Dus natuurlijk ga je voor winst, je wil met medailles terugkomen. Maar alleen het feit dat je deelneemt is voor ons al, zeg dat al veel. Tot slot wil ik onze supporters, onze Surinaamse samenleving vragen om altijd geloof te blijven hebben in onze sporters. Het doet je bijzonder goed als je ergens bent en je ziet dat je land achter je staat. Dus blijf sportief naar onze sporters toe. Het is heel makkelijk om op een tribune te zitten en te schreeuwen van ja, maar laat je bal nou, doe het zo, doe het. Maar alleen die sporter die daar staat weet hoe moeilijk het is. Dus blijf sportief, blijf je, want ze staan daar niet als Miguel van Assen of Tosh van Dijk, maar ze staan als Suriname. Dus blijf je, blijf de sporters supporten. Als je een droom hebt, ga erachteraan. Waar er een wil is, is er een weg. Dus laat niemand je zeggen dat iets onmogelijk is. En wij van de overheid zijn er natuurlijk om te helpen waar we kunnen helpen. Dus dat is mijn boodschap aan alle sporters.